Vandaag een nieuwe Ask Altijd Dylan. Yo mensen, het is je boy Dylan hier. Vandaag een nieuwe Ask Altijd Dylan. Ik heb op Instagram in een story een vraag gezet van Q&A vragen voor de nieuwe Ask Altijd Dylan. En ik zal maar beginnen met de eerste vraag. Priscilla14x_ vraagt: wanneer gaan we meeten? We gaan zo snel mogelijk gaan we meeten. Mie Alexi vraagt, ook op Instagram, naam Mie Alexi: wat vind je van Mie Alexi? Wat ik van Mie Alexi vind, hebben jullie in de video van gisteren gezien. Het is, ik vind Mie Alexi een hele goede YouTuber. Omdat, ja, Mie Alexi is een hele goede YouTuber. Hij is heel goed bezig tegenwoordig. Ga zeker op zijn kanaal abonneren. Hij zit ook trouwens in Team S2. Dus Alexi is een hele goede YouTuber. Hij maakt hele goede video's. Mie Alexi vraagt: waarom ben je begonnen met YouTube? Ik ben begonnen met YouTube omdat ik had zo het idee van, als ik nu video's zou maken, zou ik dan bekeken worden? Zou dan mijn kop veel bekeken worden? Dus daarom dacht ik eigenlijk, ja, ik ga het eens proberen. Misschien overweeg ik het wel om het verder te blijven doen. En ik had zo een eerste video geplaatst. En een tweede. Ik zeg, waarom geen derde? En waarom geen vierde? En nu zit ik aan bijna 107 video's. Of 108 video's bijna op mijn kanaal. Met veel vlogs erbij. Maar ook veel update video's. Veel taste-tests. Maar nu is dit eigenlijk een Ask Altijd Dylan. Die ik twee weken geleden terug ben gestart. Met het upload-schema. En ja. Wat doe je eraan? Ik heb echt een heel leuke tijd gehad. Al op YouTube. Ongeveer een jaar en 6 maanden of zo, of 7 maanden. Ik weet niet juist wel wanneer dat ik eigenlijk het goede ben beginnen uploaden. Morgan Neefs, ook op Instagram Morgan Neefs, vraagt: wat vind je van mij? Ik heb al eigenlijk al gezegd, een lief, leuk, mooi meisje, dat voor iedereen klaar staat. En Adel_Aziz1999 zegt: nice bro, blijf doorgaan. Sowieso Adel. Vinden jullie het tof dat ik nog dat ik reageer op Instagram comments? Op Instagram. Dat ik een story plaats op Instagram. Vinden jullie dat tof? Moet ik dit meer gaan doen? Dan doe ik dit ook meer. En ja, als jullie dat echt willen, doe ik misschien binnenkort een Facebook Q&A of Snapchat Q&A. Wat jullie willen. Een Snapchat Q&A. Dat zou echt wel tof zijn. Dus daarom. Ik ga hier beneden in de beschrijving mijn Snapchat naam zetten. Dat jullie mij Snapchats kunnen sturen met vragen. En zoals ik altijd zeg, abonneer. Reageer en like deze video als je deze video tof vond. En zoals ik altijd zeg, ja, doei!